Welkom guys, weer bij een gloednieuwe livestream hier in de Bitcoining VIP community op Discord. We gaan vanavond weer een aantal dingen doen, namelijk Bitcoin analyseren. Wat is er aan de hand met Bitcoin? Wat kunnen we verwachten voor Bitcoin? Interessant voor zowel investeerders, DCA'ers als daytraders. We gaan namelijk ook daytrades voor de aankomende week eruit halen en die vinden. En daarna gaan we eigenlijk gewoon samen gaan kijken naar mogelijk nieuwe kansen in de markt. Denk aan short-term plays, investeringen, zowel op aandelen als altcoins, als goud, zilver. We pakken tegenwoordig echt alles mee. Tussendoor zou ik natuurlijk heel wat weer, waardevolle informatie verstrooien. Dus laten we gewoon direct beginnen. Ik ga eventjes naar de livestream chart. En dan beginnen we de livestream altijd eerst eventjes met het terugkijken van de analyse die we de vorige livestream hebben gemaakt. Dus afgelopen maandag. En dan voornamelijk de daytrades en wat daarmee gebeurd is. Welkom Gary, Wessel, Alperslan, Janine, Charda, Bernard. Het geluid werkt, dus dan moet je even de stream uit en in. Goed, de daytrades die we de vorige livestream hebben getekend waren als volgt. We wilden namelijk zien op de 15 minuut dat wij in deze zone de high naar onze laagste low wisten te gainen. Nou, die prijs is hier gekomen. En we hebben hier natuurlijk niet de high naar onze laagste low gegained. Dus die trade is nooit geactiveerd. Nou, hier onderaan wilden we precies hetzelfde zien. De high naar de laagste low gainen op de 15 minuut. En ook daar is eigenlijk nog steeds niks gebeurd. Waarom? We hadden hier ook de low. Nou, die low komt helemaal vanaf deze high. Je gaint hier helemaal niets. Dus hier ook gaan we niet in een trade. Hier gebeurde wel iets interessants. We wilden graag deze low hier verliezen. En dan bij een terugtest instappen op de short. Nou, die low die werd even heel snel verloren. En die prijs liep eigenlijk gelijk weg. De pullback was dan dit. Dus dan had je hier de prijs in willen gaan. Persoonlijk zou ik niet per se weten waarom ik dan precies hier de prijs in had willen stappen. Maar goed, vanaf hier is die prijs verder gegaan. Dus al met al, als het aan mij zou vragen, heel realistisch gezien, is elke trade niet uitgespeeld. En dat heeft te maken met dat deze niet geactiveerd zijn. En deze wel geactiveerd, maar die heeft nooit echt een duidelijke terugtest of instappunt gehad. Dus, we gaan even alles weghalen en dan beginnen we helemaal opnieuw met analyseren. En kunnen we dus eventjes gaan kijken wat er aan de hand is met Bitcoin. En wat we eigenlijk kunnen gaan verwachten. Dus, we gaan naar de monthly. En we zoomen uit. Oké, wat is prijs op dit moment aan het doen? Prijs is op dit moment aan het steunen op de vorige all-time highs. Dus, we hadden hier al all-time highs in 2021. Nou, de prijs die steunt daar nog steeds op. Eerder hebben we hier ook gesteund, 240 dagen lang. En daar houden we eigenlijk nu weerstand op. Nou, wat interessant is om te weten is dat wij hier eigenlijk een prijsblokje hebben liggen. En dat prijsblokje die bestaat uit een onderkant, een middenstuk en een bovenkant. Nou, die bovenkant die hebben we even getest, geprobeerd vast te houden. We hadden zelfs nog een sprongetje gemaakt naar het middenpunt. Maar al met al tevergeefs en zijn we aan het zakken. Momenteel zitten we eigenlijk op dat middenpunt vast. En zie ik ook als bijvoorbeeld een interessant target om naar de onderste bodem eigenlijk te gaan van dat prijsblokje wat hier lag. Nou, de prijs zit momenteel in een downtrend, maar als we higher timeframe wijze kijken, dan vinden we ons wel in een interessant gebied om mogelijk weer te kunnen gaan omkeren. Nou, op de weekly gaan we eventjes inzoomen en dan zie je dus duidelijk ook dat de prijs in een downtrend zit en dat wij eigenlijk vanaf deze weekly high weer een nieuwe weekly low heeft gepakt. Even kijken hoor. Nou, daar zitten wij dus nu momenteel in. Hè? Dus deze low en deze high, dat is eigenlijk ons speelveld. En als we weer eventjes inzoomen naar de daily, en dan krijgen we nog meer informatie te vinden. Dus die timeframes is niks anders dan inzoomen. En naarmate je meer inzoomt, krijgen we meer informatie. En naarmate je uitzoomt, krijg je minder informatie. En soms willen we minder informatie zien, en soms willen we meer informatie zien. Dus maar net wat wij nodig hebben. Maar uiteindelijk is analyseren niets meer dan zoveel mogelijk informatie naar je toe halen om keuzes te kunnen maken. Nou, interessant. Op de daily zien we dus eigenlijk iets duidelijker wat er aan de hand was. Er was hier namelijk een low.
En die hebben wij, eigenlijk van dit blokje hier, hè, die hebben wij teruggetest. Vanuit daar vonden wij dus onze nieuwe lower high, wat dus ook de weekly lower high was. En vanaf daar zijn we verder omlaag gaan bewegen. Interessant gezien ook is dat wij dus nu deze low hier hebben verloren. En als we dus op de daily kijken, dan zien we dat dit onze huidige low is. En als we terugvolgen waar die vandaan komt, is dit de high die ons naar die low heeft gebracht. Nou, wat hebben we daaraan? We weten dus daaraan dat dit ons speelveld is. En als wij dus de marktstructuur van de daily moeten opvolgen, mag de prijs dus helemaal tot aan boven hier terugtesten om nog steeds in een downtrend te zitten. Gainen wij deze high op de daily, ja, dan draaien we hoogstwaarschijnlijk de trend op de daily om. En het hoeft niet te betekenen dat we gelijk weer naar een all-time high gaan. Nee, dat betekent dat als wij hier gainen, wij misschien weer richting deze high kunnen. Weten we deze high te gainen, dan gaan we weer richting die high. Dus we zijn Mario aan het spelen. We kijken de hele tijd naar de levels onder ons en boven ons. Maar hoe dan ook, wat voor nu belangrijk is en wat voor interessant is voor iedereen om in de gaten te houden is kunnen wij deze high hero gaan gainen? Want we willen eigenlijk weer een rotatie zien op Bitcoin. We willen dat we weer omdraaien en dat de prijs eigenlijk weer higher highs en higher lows maakt. Goed, heel interessant. De beste shorts liggen dus ook hier bovenaan. Hè? Maar goed, dan moeten we eventjes weer wat gaan inzoomen om te gaan kijken of dat gelukt is. Oké, dus we zoomen eventjes in, nu op de 4 uur. En als we op de 4 uur kijken, kunnen we eigenlijk hetzelfde trucje opnieuw toepassen. En dat houdt in dat wij hier de low hebben. En dit is de high die ons naar die laagste low heeft gebracht. Oftewel, op de 4 uur moeten we eerst deze high gainen om bij die high terecht te komen. En als wij deze low hier verliezen, dan verwacht ik dus dat we lager gaan. En dan ga ik eventjes terug naar dat eerdere verhaal met dit blokje hier. En we hebben de bovenkant, middenstuk en onderkant. Dan ligt die onderkant eigenlijk nog open. En als de prijs niet omdraait, betekent dat we omlaag zullen blijven gaan. We breken de trend niet totdat het tegendeel is bewezen. Verwacht ik dus de prijs eigenlijk richting die, wat is het, 57,5, laten we zeggen $54.000 voor Bitcoin gaan opzoeken. Dus die prijs kan nog wel een stukje lager, dat moet je niet onderschatten. Als we dat ook eventjes meten met een lineaaltje, dan zie je dat het ruim 10% is wat we mogelijk kunnen dalen vanaf waar we nu nog zijn. Verder zie ik eigenlijk gelijk interessante daytrades. Dus waar elke daytrader voor nu op moet passen, is de zijwaartse prijsactie. Dus hier beweegt de prijs zijwaarts. Is rotzooiland, niemandsland. Hiertussen wil je niet intreden. Dat zie je dus ook mooi weer aan die 4 uur. Dus ik heb misschien nu iets te veel op mijn chart gezet. Ik zal eventjes dat wat verfijnen. Kijk, we maken het eventjes netjes. Wacht, momentje jongens. Dus we hebben hier een 4 uur low. Die is belangrijk. En we hebben hier een 4 uur high. Nou, waar wil je dus short? Hier bovenaan. En hier ondertussen, rotzooi wil je eigenlijk niet zoveel tussen doen. Voor als je dus geen daytrader bent, wat is dan interessant om in de gaten te houden voor een mogelijke short-term play. Dat is dit naar, wat zullen we zeggen, hier. Of dit naar daar. Dus hier verliezen is omlaag gaan naar daar. Dit gainen is omhoog gaan naar daar. Oké, check. Nou, kunnen we nu weer terug naar de daytrades en iets inzoomen. Sowieso iets wat interessant was dit level hier. Hè? Dat zien we dan vaak genoeg teruggetest worden. Dus die is belangrijk. Dat is eigenlijk de bovenkant van die zijwaartse prijsactie. Maar waar je nu voornamelijk voor op wilt oppassen, is dat je eigenlijk in deze mikmak in dit zooitje gaat proberen iets te kunnen gaan traden. Want het gaat je niet lukken. En de kans dat je hierover wordt uitgestopt is gewoon super groot. Dus, wat kunnen we het beste doen? We kunnen het beste wachten totdat we de onderkant dus hierover verliezen en dan omlaag gaan traden. Of we kunnen gaan kijken naar het gainen van deze high, naar deze high toe. Dus een long van hier naar daar spelen. Maar waar ik eerder in geïnteresseerd in ben, is bijvoorbeeld naar het kijken van een shortje hier bovenaan. Dan wil ik op de 15 minuut de low, naar mijn hoogste high, zien te verliezen. En dan wil ik instappen op de terugtest hier met een short. Dat is een play die ik zelf dan heel interessant vind. En de rest ben ik eigenlijk niet heel happig op. Deze hieronder vind ik ook wel heel interessant om wellicht te gaan spelen deze week. De trend is gewoon omlaag. En ik verwacht zelf dat dat wat door gaat zetten.
15 minuten. Ja, niet heel veel interessants te zien. Kunnen we nog even kijken wat het volumeprofiel zegt over deze range. Oké, het volumeprofiel zegt eigenlijk dat hier al het zwaartepunt in de prijs ligt. Dus wellicht is het eigenlijk wel interessant voor deze short hier om toch net iets hoger te gaan kijken. Waarom? Dan zitten we dus iets dichter bij dit zwaartepunt. Oftewel waar de kans op weerstand het grootst is. Aligned ook nog eens eventjes met een resistance level die we eerder getekend hebben. Dus ja, ergens tussen hier en daar vind ik wel interessant om te gaan kijken naar die short. Dan wil ik nog even gauw iets anders aanhalen voordat ik verder ga naar andere pairs toe. Is namelijk het volgende. En voor de diehards die elke livestream aanwezig zijn, jullie weten wie dat zijn, die horen me dit eigenlijk heel vaak zeggen. En dat is namelijk het volgende. We hebben net als in het leven een soort universele regels. Hè? Als je van 8 hoog naar beneden springt, dan val je omlaag door zwaartekracht. Of je nou goede rik of slechte rik of groot klein bent, maakt niet uit. Die regel is universeel en dat geldt voor iedereen. En in de prijs hebben we zo die universele regels ook. En een regel is dat wanneer je terugkeert in een range, je vaak de andere kant van de range opzoekt. Dit zie je in het verleden. Je kunt het zelf gaan testen. Kijk maar eens terug in de charts. Je ziet heel vaak dat als je dus een range maakt, zo. Dus de prijs die beweegt zo in een range. Je breekt uit. Je komt vervolgens weer terug in die range. Dan zie je dus 9 van de 10 keer, 8 van de 10 keer dat de prijs uiteindelijk toch weer die onderkant van die range test. Hetzelfde voor die andere kant. Stel je breekt aan deze kant van de range uit. Je keert zo terug, dan zoek je die andere kant op. Al met al, dit gebeurt vaak. Is het een gegeven? Nee. Maar de kans dat het een over het ander gebeurt, is vrij groot. Nou, wat hier dus nu interessant aan is, wat me opviel, is dat wij hier ook eigenlijk een range hadden. Dus in de boeren van 2021, 2020, 2022 hadden we hier ook dus eigenlijk een range. In die range hebben wij, ja, wat is het? Zeker een 490 dagen bewogen. Dat is een hele interessante range. Leuk gezegd ook is dat hier breek je eruit. Uiteindelijk komen we hier terug in die range en dan zoek je die andere kant van de range op. Nou, prijs stopt nooit zomaar ergens. Als we dus kijken naar dit prijsblokje hier, waar stopt die prijs dan? Ja, aan de bovenkant van die range. Nou, wat hier dus interessant dan is dat als de prijs terugkomt in een range, je vaak de andere kant van de range opzoekt, is het volgende. Nou, stel je voor, we gaan er dus vanuit dat hier al een range ligt. Dan zitten wij dus nu bovenaan die range. Maar komen wij terug in die range, ja, dan kan het wel eens betekenen dat er, die andere kant van de range opgezocht wordt. Zelf zou ik het wel heel frappant vinden als Bitcoin helemaal een 32.000 op gaat zoeken. Lijkt mij zelf wat onrealistisch, maar goed, dat is mijn werk, hè? Geen idee, I don't know. Maar wat het wel 100% zegt, is dat het kansen met zich meebrengt. Zowel kansen dus twee kanten op. Mogen wij terugkomen in die range, dan is de kans dus groot dat er die prijs een heel stuk gaat zakken. En dat betekent dat jij dus kunt shorten op de weg omlaag. Voor de mensen die niet weten wat shorten is. Shorten betekent geld verdienen als de prijs daalt. In plaats van geld verdienen als de prijs stijgt. En dat betekent dat jij dus Bitcoin voor een lagere prijs kunt gaan inkopen. Maar we hebben ook nog de andere kant. En die geeft eigenlijk ook weer heel veel kansen met zich mee. Dat, stel je voor, wij helemaal niet terugvallen in de range. Maar hier bovenaan die range blijven vasthouden. Nou, dat is ook mooi. Want als je dan koopt, betekent het dat er ook weer een hele weg omhoog ligt. En dat je wellicht toch best wel redelijk de bodem hebt kunnen kopen. Of voor daytraders redelijk vanaf de bodem of begin van de trend hebt kunnen longen de weg omhoog. Dus dat is heel interessant om naar te kijken. Dit is niet een soort zwart-wit op wit verhaal van als dit gebeurt, dan gaat dit gebeuren. Nee, geen idee. Maar het zijn wel hele interessante factoren en dingen om eigenlijk naar te gaan kijken. En om dat in de gaten te gaan houden. En dat te gaan volgen eigenlijk. En het belangrijkste is gewoon dat mogelijke kansen met zich mee gaan brengen. Wat voor kansen dat gaan zijn.
Geen idee nog. Nou ja, geen idee. Ongeveer wel, maar je snapt het idee. Goed, dit is Bitcoin. Als iemand hier vragen over heeft, laat het dan weten in de chat. Dan behandel ik dat. Want ik denk, deze livestream ben ik er voor jullie om jullie zoveel mogelijk handvaten te geven. Goed, ondertussen ga ik dan eventjes de recente lijst erbij pakken. Om te gaan kijken wat wellicht weer interessante kansen kunnen zijn. Ik vind het wel even leuk om te beginnen met... oh, dat is trouwens wel goed. Ho, wacht. Inderdaad, we pakken even de Liquidation heatmap erbij. Oké, nou, voor de mensen die niet weten hoe de liquidation heatmap werkt, is dat hoe geler de lijn, hoe meer liquiditeit er ligt in de prijs. Oftewel, hoe groter de kans is dat de prijs daar naartoe gaat. Is het een gegeven? Nee. Wordt het wel vaak gerespecteerd? Ja. Oké, dan gaan we eventjes uitzoomen de liquiditeit heatmap. Even kijken, we beginnen eerst op de monthly. Ja, daar ligt dus het overgrote deel boven die range. Hè? Maar ja, we zijn zwaar in een downtrend. Dus de kans dat we daar nu in de toekomstige tijd naartoe gaan, die acht ik niet heel groot. Dus we gaan even iets inzoomen naar de 2 weken. Even kijken. En ik wil eigenlijk gewoon eventjes inzoomen op, laten we zeggen, deze prijs. Dus ongeveer vanaf deze high. En dan ben ik benieuwd waar dan eigenlijk de liquiditeit ligt. Oké, nou goed. We zien hier dus 3 lows. Dat is liquiditeit wat op heeft gebouwd. We liggen hier nog meer lows. Dus eigenlijk ligt hier aan de onderkant het liquiditeit voornamelijk op de 58,1k. En hier zien we eigenlijk dat de liquiditeit verspreid ligt aan de bovenkant. Met nog iets lijntje boven deze kant. Maar goed, ja, zegt niet heel veel. In ieder geval, als je kijkt, dan zijn hier eigenlijk 2 dingen die je in acht moet nemen op die heatmap kaart. We kunnen dus of een overduidelijke knalgele lijn hebben. Of we kunnen een minder gele lijn hebben, maar dat het verspreid is. En momenteel is dus dat tweede aanwezig. In plaats van dat we een 1 overduidelijke gele lijn hebben, zie je dus hierdoor veel liquiditeit verspreid ligt. Dus dat paarse blauwig is haast 0. En je ziet hier dus eigenlijk een hele strook van, ja, wat is het, ongeveer 60 tot 63. Wat bijna geen paars of blauw heeft, maar wat dus best wel verspreid gevuld is met liquiditeit. Dus als we gewoon puur objectief naar deze liquiditeitskaart kijken, dan zou ik eerder zeggen dat wij eerst de liquiditeit aan de bovenkant ophalen, voordat wij dat aan de onderkant doen. Dus ja, dan komen we eigenlijk wel weer ook in alignment met de daytrades die we neer hebben gezet. Namelijk of die high, dat de liquiditeit dus ophalen en als alles is opgesnoept, mogelijk weer omdraaien naar de onderkant. Dus dat. Interessant. Even kijken. Oké, dan wil ik eventjes beginnen met Take-Two. De overkoepelend moederbedrijf van GTA. Rockstar Games. En vind ik leuk omdat het toch een veelbesproken onderwerp is. Hier in de chats. En ik elke dag dood word gegooid met nieuws rondom GTA 6. Ja, ze zijn nu op een zieke trajectory met hoe zeg je dat? Sales van games. Dus ja, is echt lijp om te zien. We zijn gewoon live geschiedenis aan het meemaken. Ik heb hem niet gepreorderd nog. Ik heb niet zo FOMO voor die dingen. Ik wacht waarschijnlijk gewoon tot de release uit is. En dan een glitch. Op mijn scherm in ieder geval niet. Ik wacht waarschijnlijk gewoon tot die uit is. Dan check ik even wat iedereen ervan zegt. Of niemand vindt dat die woke is. En dan koop ik hem waarschijnlijk. Dus ja, dat. Hebben jullie hem al gepreorderd? Laat het me even weten in de chat. In ieder geval, wat wij hier eigenlijk al weken over zeggen over GTA, is dat het waarschijnlijk al helemaal ingeprijsd is die GTA 6. En wat we waarschijnlijk beter kunnen gaan doen, in plaats van dan nu GTA voor waarschijnlijk veel te hoog aan te kopen, kunnen we beter wachten op beide hype sell nieuws. Dat houdt in dat vaak die aandelen worden gekocht in aanleiding van, of in een toeleving van, en dan in dit geval dus het uitbrengen of de release van GTA 6. En je ziet daarna dat die koers dan vaak gedumpt wordt. Dat is bij de hype zelden nieuws.
Dat is niet per se iets slechts. Betekent ook gewoon vaak dat mensen winst nemen op hun investering. En we kunnen beter dan wachten, denk ik persoonlijk, op die crash, die dump en dan pas inkopen. Maar goed, ik kan er ook helemaal naast zitten. Die prijs kan ook gewoon blijven stijgen vanaf hier zonder enige terugstelling. Dus geen idee, maar ik persoonlijk vind dan zelf altijd van... er zijn veel betere kansen waar je dan niet te hoog bij koopt. Dan kunnen we wel gaan trouwen aan een Take-Two GTA aandeel. Maar ja, als we bij een, weet ik veel, ik zeg maar wat, een HEMA... Volgens mij is dat niet eens een bestaan van tradebaar aandeel. Een betere inkoopprijs kunnen krijgen en een betere risk to reward hebben. Ja, waarom dan dit kopen, zeg maar. Kijk eens naar die chart, naar 17 september 2013, zegt Ronnie. Ja, is interessant. Dit is echt haast zeg maar een Bitcoin-achtige groei. Hier dan, 2531.000% gestegen in 2144 dagen. Is ziek, is ziek. Je zou wel eens kunnen uitrekenen hoeveel geld erbij moet komen om naar een x-getal te stijgen. Hè? Dus dat is wel interessant om te doen. Dus even het rekensommetje van oké, hoeveel geld zou er in moeten komen om bijvoorbeeld vanaf hier nog een stijging te maken van, laten we zeggen, 100%. Dus een keer 2 op je money kom je bij een prijs van ongeveer $500 per aandeel uit. En de market cap die het dan geeft, hoe waar die dan komt te staan in verhouding met andere aandelen qua market cap. Dus dat is interessant. Verder zie je gewoon dat je hier aan de bovenkant van die range zit. Dus het is of heel interessant om te verkopen. Ik vind dit zelf hier in het midden, die groene balk, nog een interessante plek om te kopen. Dat. Cool. Dan gaan we verder. Gaan we kijken naar wat andere kansen. Planet Fitness. Ik vind het gewoon even leuk om erop te knikken. Even kijken. We hadden hier al eerder gezegd dat die aandeel flink was gekelderd. Maar wel heel interessant gezegd. Hier bij deze range. Dat we dus onderaan die range zitten. En waardoor de koopkans best vrij goed is. Ik weet niet waarom dit aandeel zo gedaald is. We maken hier een technische analyse. Geen fundamentele analyse. Dus je moet altijd zelf uitzoeken waarom dat dan eigenlijk gedaald is. En of het wel interessant is om te kopen. In ieder geval koerstechnisch vond ik dat als wij deze high hier wisten te gainen, dat het best interessant was om te kopen. En of we dan deze CME gap opvullen. En alleen het opvullen van die CME gap, dat geeft al zo'n 20, wellicht 30% rendement. En er is een duidelijk invalidatiepunt. Dat betekent dat er een duidelijk punt is in de prijs waarin je kan zeggen, oké, als ik hieronder kom, dan wil ik er gewoon uit met verlies van. Dan denk ik dat dit niet meer gaat gebeuren. En die ligt hieronder. Dus dat is interessant. Inderdaad, we kijken eventjes naar Dell. Dell Technologies. Ja, die is flink gestegen. Ik zie dit regelmatig voorbij komen online. Dat Trump eigenlijk gewoon een gekke call heeft gedaan. Met koop Dell, het is een mooi aandeel. En dat het aandeel geboomd is met een, wat is het, 300%. Dus dat is flink. Dat is niet niets. En ook wel een mooi voorbeeld trouwens, jongens. Dat we worden allemaal aangetrokken tot de cryptomarkt. Daarom zijn jullie er. Omdat jullie je aangetrokken voelen tot de cryptomarkt. Omdat de cryptomarkt je grote rendementen kunnen geven. Maar aandelen is precies zo, zeg maar. Als niet beter, zeg maar. En het grappige is nog dat bij crypto de kans dat je eigenlijk echt een poepbedrijf koopt, is nieuw, is de 80%, zeg maar. Maar de kans dat je zeg maar bijvoorbeeld een Dell koopt en dus inderdaad nog een sprong van een 300% kan maken, terwijl Dell ook niet een shitbedrijf is, hè. Stel, Dell beweegt 3 jaar lang zijwaarts, is ook kut, maar je hebt in ieder geval wel Dell gekocht en niet poepcoin of zo. Dus dat is wel even belangrijk om te weten. In ieder geval, ik zou dit aandeel wel flink shorten, mocht je hier al die daily low verliezen, denk ik. Want dan is dit wel een interessante zone en dat is best wel een flink dip, 30%. Waarschijnlijk kan je er nog eerder in komen ook. SpaceX.
SpaceX. Ja, hoe heet die ticker? Weet iemand dat? SpaceX. Ticker. SpaceX. SpaceX. Zo. Ik hoop niet dat iemand dit heeft gekocht, want ja, het ziet er gewoon net uit als een crypto dump. Dus die prijs komt omhoog, 40% gedaald vanaf de openingsprijs en vanaf daardoor dus een 30% gedaald. Dus dat betekent dat als jij hier hebt gekocht en er zijn mensen die hier hebben gekocht, dus zo'n 30% verlies hebben gemaakt en vanaf hier een ja, eigenlijk 30 of 60% rendement moeten maken om mijn geld terug te verdienen. Dus dan zou je, ja, als je dan opnieuw zou instappen, daar terechtkomen. In ieder geval, wat wel interessant is dat je nu vrij laag staat. Hè? Dus vergeleken met de prijsinformatie die we hebben, zou ik zeggen, bent aardig laag. Ja, even kijken hoor. Dus ik vind het wel interessant hoe weinig data deze chart nog heeft. In ieder geval, hier is wel een duidelijke low hè, op de 1 uur. Die hou je hier meerdere keren vast. Dit is dan de high die je naar die laagste low heeft gebracht. Dus op zich, dit gainen zou misschien wel een interessante optie kunnen zijn. Persoonlijk denk ik, ja, er ligt ook weer niet zoveel rendement voor het pakken. En ja, de kans dat die toch verder omlaag gaat is ook wel vrij aanwezig. Dus ja, heel interessant vind ik het niet. Verder zou ik wel kunnen zeggen dat dit een low is. Dan is dit de high die je daar heeft gebracht. Die heb je wel gecaind. Dus je zou ook iets kunnen proberen zoals dit. Dan verbeter je wel iets meer je rendement en je stoploss. Hè? Want het invalidatiepunt ligt hieronder. Als de prijs hieronder komt, ja, dan wil je er gewoon uit met verlies. Want dan is het idee wat je hebt hier omdraaien. Ja, die gaat niet meer door. Die zit er niet meer in. Dus dat is SpaceX tot zover. Even kijken. Ja, hebben we nog wat interessants om te checken? Laten we goud eventjes pakken. Even kijken hoor. Wat hebben wij hier allemaal neergezet? Oké, interessant. Dus we hebben al een paar livestreams goud niet meer geanalyseerd. Maar wat we zien bij goud is dat wij deze high hero wilden gainen om omhoog te kunnen gaan. Nou, heel interessant genoeg heb je die hier wel officieel gegained, maar heb je hem eigenlijk vrijwel direct verloren. Of wilden we... Oh nee, wacht. Oh, wait. De prijs was hero. We wilden op dat moment hero gainen of hier verliezen aan de hand van dit. En we hebben hier al die onderkant verloren. Toen zijn we eigenlijk perfect zo teruggegaan en naar beneden gekomen. Dus ja, op dat moment, als die prijs zo wegloopt, ja, dan ga je niet meer die long daar zitten spelen. In ieder geval, wat kun je nu wellicht gaan doen? Even kijken, dus op de daily zie je dus dat je op een interessant punt zit. Eerder aangegeven als een interessante koopzone, mocht je goud willen inkopen. Rendement naar de eerste resistance, eerste zone is zo'n 10 tot 15%. Nou gaan we terug naar de all-time high, zit je op een 30-35%. Cool. 4 uur zit je gewoon nog steeds in een downtrend voor goud. Ja, het is wel lastig om te zien. Aan de ene kant zeg je misschien, dit is een high die je naar je laagste low heeft gebracht. Of is dit de high die je naar je laagste low heeft gebracht? Misschien kunnen we de 8 uur bekijken. Nee, dat dacht ik al. Dan gaan we eventjes inzoomen. Misschien de 2 uur. Ja, dat mag dan weer wel. Oké, de 2 uur. Oké, ja, hier zien we eigenlijk iets beter. Dat dit inderdaad wel de high is op de 2 uur. Dus dat is die 4 uur eigenlijk iets hoger. Maar als ik de 2 uur zo bekijk, dan zou ik echt zeggen, oké, die hebben we nog niet gegained. Dus downtrend it is. Even kijken hoor. Verder zien we dat hero dan de low is naar de hoogste high.
Dus het is hier of hier laag interessant om te gaan kijken naar een omdraai. Dus zou ik op de 5 minuten willen zien dat ik de low naar de hoogste high weet te gainen. Dan is dit middenstuk puntje eigenlijk wel een mooi target. Of hier bovenaan de range. Zo. Daar omdraaien. Dus hier in een short belanden. Even kijken. Laten we even iets inzoomen nog naar de 1 uur. Ja, interessant ook nog is deze low hier verliezen omlaag. Ja, dat vind ik het eigenlijk wel. Ja, wellicht dat je hier intern nog kan gaan kijken naar een trendomkeer. Even kijken of het volumeprofiel... Ja, die is op zich... Dat kan. Dan is het eigenlijk hier hoger. Bij deze zone weer wat beter. Dus ik ga hem dan persoonlijk daar neerzetten. In plaats van daar laag. Dus dat zijn wat setups voor dat. Even kijken. Gary stuurt een trade in. Eventjes kijken of ik dit kan openen zo. Even kijken. Even kijken. Gary stuurt een trade op goud. Wat is deze tijdsframe? 15 minuut. Hij wilde eerst... even kijken. We moeten even inzoomen. Want anders snap ik er geen bal van. Oh ja, ik zie het al. Hier inderdaad. Oh, kijk hier naar een short. Inderdaad, waar we eerder naar keken. Of dit is een frontrun of een short waar je nog naar kijkt. En dat is hier bovenaan waar ik dan ook die neer heb gezet. Bovenste was sowieso op front. Van mijn laatste 2 zag ik net. Ja, nice. Je kan het proberen. Maar hou er rekening mee, Gary. Dat je dus range-wise kijkt. Vooral ook naar het 1 uur high en de 1 uur low. Dus dit been. Dat je eigenlijk vrij onderaan die range alweer zit. En dat het minder interessant is om eigenlijk te gaan shorten. Denk ook altijd even aan deze. Hè. Als je dit zo ziet, dan is het inderdaad of het middenpunt of iets hoger. Of nog hoger. Maar ja, op zich niet heel interessant, denk ik. Dus dat, guys. Cool. Is er nog even een leuke die we kunnen analyseren? Ronnie zei net... Wat was het? Paramount. Kijken hoor. Of ik die ergens hier tussen heb zitten. Is dit niet Paramount? Dit is hem. Even kijken hoor. Ja, we hadden hier eerder naar gekeken. Wat een interessante vraag nog voor jullie is dat... Er komen nog een aantal films uit dit jaar. Hè? We zitten eigenlijk net voor de zomer. En vaak zie je dus de zomer tot de winter. Dat is eigenlijk waar de meeste grote blockbuster, grote movies worden gedropt. Het is wel interessant om te kijken. Misschien dat er nog een movie uitkomt dit jaar. Waarvan we misschien kunnen zeggen... Oké, dit gaat echt de box office aantikken. En dan kunnen we misschien kijken... Oké, welke studio brengt die film uit? En wat gaat hij doen? Persoonlijk vind ik bijvoorbeeld die Christopher Nolan movie van The Odyssey wel interessant bijvoorbeeld. Kijk, highest grossing movies. Dat kunnen we eigenlijk ook wel... vinden het eigenlijk wel even leuk om naar te kijken. Dus de highest grossing movies. Dan zien we dus Avatar, Avengers, Endgame, Avatar 2... Ik weet niet wat dit is. Titanic, Star Wars, Avengers, Spider-Man, Zootopia, Inside Out. Oké, dus interessant. Eigenlijk als ik dit zo snel bekijk, van top 1 tot en 20, dan zie je dus eigenlijk vrijwel heel veel Marvel movies ertussen staan. Hè? Dus we zien 1, 2, 3, 4, 5 Marvel movies erin staan. Ik zie veel Disney movies. Dus hier zien we er 1, 2, 3. Jurassic World, valt het niet ook onder Disney tegenwoordig? Nee, denk het niet. 4, 5. Star Wars is tegenwoordig ook wel Disney, maar ja. Force Awakens, is dat dan die nieuwe? Oké, dus deze was ook Disney.
Dus we kunnen eigenlijk hier uithalen dat Marvel movies en Disney movies sowieso een grotere kans van slagen hebben in die dingen. Of in een hoge movie. Ja, ik zie niet per se iets anders eruit komen. Maar zo'n Toy Story 3 of zo, wat uitkomt nog dit jaar. Dus Toy Story. Nou, even kijken hoor. Oké. Toy Story 44, 45. Niet heel interessant, denk ik dus. Lastig. Wat ik wel bijvoorbeeld interessant vind is... hoe heet dat ook alweer? Polymarket. Polymarket heb je dus ook highest grossing movies in 2026. En ik weet nog dat ik aan het begin van het jaar heb ik geprobeerd om met een maatje voor de lol, we waren gewoon een avondje chillen, om samen uit te vinden wat de highest grossing movie zou kunnen zijn. En we wilden daar uiteindelijk op inzetten. Nou, dat inzetten, dat vonden wij echt te veel gezeik en is uiteindelijk niet gelukt. Even kijken, dit was hem niet. Highest grossing. Ja, misschien is die al geweest of zo en dan is die nu al weg. Geen idee. Maar ik ben eigenlijk wel heel benieuwd wat ermee gebeurd is. Kutsite, joh. Movie. Movies. Wat verdomme. Even kijken. Het was misschien deze. Ik weet niet meer. Het was de Avatar. Het was Jurassic World. Zootopia 2. Avatar 3. Die films stonden erin of zo. In ieder geval, het was zo'n lijst. We hadden er echt de hele ding van gemaakt. En kijk, het is natuurlijk ergens schokken. Maar het interessante is, je kunt best wel redelijk op basis van historische data voorspellen wat mogelijk de volgende keer kan gebeuren. Maar goed, in diezelfde zin kun je dus inderdaad ook... dus hier zeggen ze eigenlijk Avengers Doomsday. Avengers Doomsday. December 18. Oké. Avengers stock. No publicly traded stock, especially for Avengers or Marvel, was acquired by Disney. Oké. Nou, kunnen we wel even kijken voor de grap naar Disney. Oké, dit is op zich wel een interessante prijsactie. Dus iets wat me gelijk opvalt is dat je hier eigenlijk een range hebt. Zo, hè, dat beweegt de prijs in. Mooi voorbeeld weer van als je terugkomt in de range, dan zoek je die andere kant van de range op. Als je terugkomt in de range, zoek je de andere kant van de range op. Maar goed, als we zo op basis van deze range kijken, dan zou ik wel zeggen dat de prijs wel eigenlijk op een heel interessant punt is om aan te kopen. Hier namelijk dus in het midden van de range. Lager is natuurlijk altijd beter, maar goed, je kunt niet altijd de toppen en bodems eruit vissen. Persoonlijk dan zou ik zelf nu inkopen en als de prijs dan toch weer onderaan die range komt, inkopen. Leuke hieraan is dat je een invalidatiepunt krijgt. Hè? Dus als je echt duidelijk deze range verlaat, dan wil je er gewoon onderuit. Maar goed, zo te zien ben je hier onder sinds 2015 niet echt ondergekomen. Dus de kans dat je dat doet, lijkt mij wel heel gek, tenzij er echt iets lijps gebeurt met Disney. Maar goed, wat ook wel weer een nadeelpunt is dat we dus ook sinds 2022 deze ceiling niet meer hebben verbroken van de range. Dus vanaf hier al naar de range is een 20-25% rendement niet heel interessant. Maar wanneer het wel interessant wordt, is wanneer je echt uit die range breekt. Dan zie je dus dat wij hier al eigenlijk een prijsblok hebben liggen die we vaak hebben teruggetest.
En je ziet dat hier al een prijsblok ligt die je echt wel een tijdje, een poosje hebt bewogen. En als je dan vanaf hier naar daar rekent, ja, dan komen we dus op een 50% of bijna op een 100%, maar eigenlijk een 80% rendement terecht. En dat is niet heel gek voor een groot aandeel zoals Disney. Maar goed, het is wel interessant dus van oké, we zijn er dus echt al 2, 3, 4 keer van gereject. We zijn er niet voorbij gekomen sinds 2022. Waarom zouden we dan nu wel gaan? Dus geen idee. Is iets voor jezelf misschien om te gaan bekijken, te gaan uitvinden en uitzoeken. Maar goed, er komt dus wel Doomsday aan. Een Spider-Man, als ik het goed begrijp. Een Toy Story. Dune is niet van Disney, als ik het goed zeg. Mandalorian is al uit, geloof ik. Ja, dat. Spider-Man is voor Sony. Oké, check. Ja, interessant, guys. Cool. In ieder geval, ik denk dat het een wrap weer was voor deze livestream. Ik hoop dat jullie wat nieuwe ideeën hebben gekregen, er wat van hebben kunnen leren. Ik wil jullie bedanken voor het aanwezig zijn bij deze livestream. En ik wens jullie een hele goede week toe. Woensdag is Mike live in de Discord om jullie voor te bereiden op de boeren of een AI workshop te geven. En donderdag is Cas live in de Discord om weer technische analyse voor jullie te doen. Ik stream elke maandag om 8 uur stipt. En Cas ook om 8 uur. En Mike verschilt een beetje. Ik weet niet, hij is nu net in Paraguay. Dus misschien dat die tijden voor hem weer veranderen. In ieder geval fijne avond. Ronnie, Gary, Alperslan, Janine, Bernard. Fijne avond. Ciao.